Na 15 jaar bestuurslid te zijn geweest, nam Eddy van der Vorst vrijdag afscheid van RAI Automotive Industry. Dit gebeurde in stijl met een rolleiding door een Alfa en vervolgens een toertocht door de omgeving. Binnen de RAI-vereniging was Van der Vorst voorzitter bij een van de 8 secties, namelijk de Automotive Industry. Dat houdt in dat alle bedrijven die dus producten ontwikkelen, fabriceren voor de automobielindustrie wereldwijd en die in Nederland gevestigd zijn, die zijn lid bij ons. En daar vertegenwoordigen wij de belangen van, zowel in Nederland, maar ook in Brussel bij de overkoepelende organisatie CLEPA, waar ik in de board mag zitten namens Nederland. De carrière van Van der Vorst begon 54 jaar geleden. Ik ben eigenlijk op mijn 18e achter het tekenbord begonnen bij Polynorm in Bunschoten, waar ik tot eind 1990 een kunststofdivisie heb mogen opbouwen en de automotive industrie heb mogen introduceren en begeleiden. En toen ben ik overgestapt naar Alfa Roof Systems. Ik werd benaderd door de familie Burgman, die mij gevraagd hebben om eigenlijk hun schoonzoon Fred Welsje te komen assisteren. Om met name de Duitse en Franse markt open te breken, om daar schuifdakopdrachten binnen te halen. En toen ik bij Alfa kwam, was Alfa Metal en Roof Systems nog 1 bedrijf. En ik heb echt vanaf de basis mee mogen werken, totdat ik bijna 10 jaar geleden met pensioen ging. Om van bijna 0 het naar ongeveer 400-500 miljoen te helpen mogen opbouwen. In zijn 15 jaar als bestuurslid heeft Eddy zeer woelige autojaren meegemaakt. Inderdaad, we hebben heel veel interessante en uitdagende jaren achter de rug. En niet alleen met 30-40% vermindering van autoverkopen in de crisisjaren, maar ook met de enorme snelle verandering van alle technologie en de wensen van de markt. Het hoogtepunt was dat ik mijn netwerk internationaal heb mogen gebruiken om de Nederlandse industrie op topniveau bij Raad van Bestuur van BMW, Jaguar Land Rover, Volvo en Toyota heb mogen presenteren en waar ook concrete opdrachten uit geresulteerd zijn. Een van de dieptepunten is helaas het gebrek aan begrip bij de overheid dat eigenlijk deze industrie heel veel arbeidsplaatsen creëert, maar aan de andere kant behoefte heeft aan goed geschoolde mensen, want het is steeds meer een brain-industrie geworden en steeds minder een maakindustrie geworden. Dus het dieptepunt is eigenlijk het gebrek aan support en begrip van de overheid voor de echte maakindustrie in Nederland. Van der Vorst stopt nu met zijn taken, maar werpt nog wel even in blik op de toekomst van de automotive industry. Ja, elektrische auto is al zo oud als de weg naar Rome. Wat bijna niemand in Nederland weet is dat in 1906 in Rotterdam de taxis elektrisch rondreden. En elektrische auto's zijn enorm in opkomst en voorzien in een behoefte. Alleen door het kostbare accupakket zijn de auto's nog aanmerkelijk duurder dan een normale verbrandingsmotor aangedreven auto. Dus het kan eigenlijk op dit moment alleen nog maar gesubsidieerd allemaal draaien. Maar het zal in de komende jaren langzaam gaan groeien. Ik zelf schat tot een 20-25% van de auto's in 2030.